De doggen bij Jong PSV meerdere spelers mee uit het eerste elftal. En dit is Mauro Junior, hij is daar een van. Hij houdt de bal diep op Jordan These, die leidt de bal voor. En het is Cody Gakpo die na een liedje jaloeren de 1-0 maakt van Jong PSV. En Gakpo, hij maakt al minuten in het eerste elftal en scoort nou dus voor Jong PSV. Cambuur reageert gauw en het is een hele mooie goal. Met name toch de assist die erom vooral gaat. Hier is het Jordi van Delen, die houdt de bal aan Daniel Crowley. En die had Ricardo Kip zoen. Een prachtige paas van Crowley. En Kip, hij bleef rustig en scoot de 1-1 binnen. De assist komt dus van Daniel Crowley, de wichtigste man bij Cambuur, de alronde wedstrijden. En ik nou is hij dus weer belangrijk met deze prachtige paas op Ricardo Kip. De reststand is 1-1 en na het skoft komt Cambuur goed uit de kleikamer. Het is op een ei Crowley met het schot en dat schot gaat maar krekt Njonken. Maar tank onder de peel. Aan de andere kant is Armando Obispo dicht bij de 2-1 van Jong PSV. Maar zijn kopbal die het oer. Diezelfde Obispo staat hier onder basis van een nieuwe kans. Hij houdt de lange bal. Maar dank aan Matthew Steenvoorde komt de bal bij Cody Gakpo. Maar Erik Cummins komt goed zijn goal uit. Het blijft in Eindhoven bij 1-1. Ja, ik denk dat we uiteindelijk best bij mogen zijn met een puntje. We kwamen met een aardig elftal. Dat mag niet altijd de reden zijn, maar ik denk als je de wedstrijd bekijkt dat we echt tevreden mogen zijn met een punt. Het is totaliteit, dan moet je er heel veel dingen gaan bijhalen. Maar uiteindelijk met 1-1 denk ik dat wij gewoon een goed resultaat halen hier.